Ik ben Emiel Staffers en ik ben ontbjörkje. In deze serie ga ik dwars door Friesland om verschillende boeren te helpen. Om zo te leren wat een boer nou eens doet. Dit is Björkje voor beginners. Hey, hoi mate! Pak dat. Goedendag, dames en heren. We zijn hier in Zom, op het bedrijf van Wilco Atsma. En Wilco, dat is een woordpiek met 140.000 hen. Pot voor Jan Hennekont. Ah, goeie. Goedemorgen. Emiel. Wilco Atsma. Dat heb ik begrepen. Jong. Du bent een woordpiek met een heel de hen. Ja, dat klopt. Wie hadden al dingetje. Inderdaad, we zijn een jongen geëmigreerd hier naar de Kleida. Wat hebben we hier al in doen? We gaan straks omklaaien. Overal jongen, leesjes jongen. En dan gaan we slag door die stallen heen. Wat we daar ik doen. En dan zal ik die vertellen hoe dat die maakt. Als we ons op zijn kant erin. Nog net. Dat valt net aan. Dat is meer dan even rillen. Gewoon heel model zetten. Oh, dat Martin dat... Ja, in het mooi veld, je moet een neutraal stukje hebben. Ja. Doen we gewoon hieruit. En dan kunnen we hier door de slippers jongen. Ja. Oh, er staan ook hen op die slip. Ja, toevallig dat hè. Oh. Zo eens even. Maar zo even zien. Hallo? Sissel weer te wat zien. Ja. Hoeveel ben je er? Je zit een 24.010. Oh, wat machtig. We zien naar die hen die dat net met door, die daar binnen. Ja? Die, elke dag geven ze er heen en ze maken er voort uit, want hoe langer die deren lezen blijven, hoe meer kans op ziektes als hast. Ja. Die kan wel eens in je pakken. Zo is het in je krijgen kennen. Jawel. Ja, moet je de tangen maar even. Oh, ik dan maar... dat dacht ik al. Ik dan maar de tangen. Je pakken, nee, doe maar gewoon in mijn bleden handen. Oké. Als we zijn als in je krijgen. Welke worst haar? Door die witte maar, de giele. Die maakt snavel. Ja, die met snaveltje. Daar gaan we in. Masje. Zo, wat wij nou daar is ik door. Halen we hem in de hand, lezen hem op rechts, zo. Ja. Zo we even, dat die fjotjes mooi skin binnen. Zo, die gewoon uit. Wat had ik het vleugeltje, zo stel, er komen al wat in de dons gaat er aan. Ja. Er komen al wat van volwassenen vjerkers komen er aan. Ja, dit ziet er al heerlijk uit. Dat dacht ik. Zal er maar één watje, want dat Die is maakt niet, nog even, maar... dit is niet een hapje, maar Ja. Oh. ik zal nog één watje. Dit binnen net de zogenaamde plofkippen. Een plofkip is na 42 dagen opgewicht en wordt dan slachten. Deze hen doen er 49 dagen over. Ze leven dus een week langer. Dat maakt dat weekje extra wel verschil. Deze hen hebben minder last van groeipijnen en infecties en zo. Het is dus zo dat je in Nederland eigenlijk zelden hennenvlees eet. Het is altijd piekenvlees. Je hoort geen de hele bezem van. Nee, we gaan naar de oren hakken, jong. Zijn nou wat eigenlijk wat de heiling valt. Oei. Mij toe straks. Stap je weer even naar mij toe. Yes. Ja, klaar jongens. Mooi. En de scanner. Zo heel bij elkaar hebben. Je krijgt zijn verteer, hè? Ja, heel waar. Wat nou, een keer. Ah, dat is een goed cameraatje. Nou, dan ben ik best al saai. We zien wat hier nog gewoon is. Maar ik zal wel altijd pakken. Zo, als doe deze one dan doe ik deze one. Man, dan gaan we overal uit, overal. En maar wat is er weer om? Ja, jongen, ja, je smoort er ook, jongen, maar dat ben de ijs en heffens in de burg. Dus dan ga je in elke stal weer oren overal zitten. Ja, oorlog zet je over alles lezen. Deze stal is precies hetzelfde, een beetje lichter dan die andere stal. Maar ik zie wel aan die voorlijn dat er een beetje meer voer in zit. En we zullen even achter zijn wat er aan is. Zo, hier zit in wezen een buis. Er zit een heel lange vijzel erin. Die draait. En die draait het voor en die achter een tag. Ja. En zodra, nou ja, het is een motor dat die los van de vijzel is, dan komt er geen voor in de lijn. Dus alles wat je gebeurt, dat gaat in principe automatisch. Het voer, het komt hier heen. Het water gaat automatisch. Ja, klopt. Dan hoef ik maar net met de douane, hoor. Wie had op zich net moeilijk, als alles draait aan jongen, dan hebben we een heel leven. Ja. Je kon er een baan bij hebben.
Dan zeg ik even zien. Mast te zien, los. Ja, dan kan je het mooi scoren. Hartstikke mooi. Ja, scoren. Dat weer er al. Ja, wat een team ben we net, jong. Ja, zo. Dan we beginnen. Ja, totdat de wedstrijd aankomt en dan zetten we de boutjes er weer op. Ja. Jos, de center. Ja, daar gaat het. Yes. Aan je toe, buur. Keurig niet, jongen. Open de gate. Oh, nee. Mag het even zien. Wat is dit voor apparaat? Ja, dit grote reerapparaat, dat is dus de houtkachel. Wow. Mag het zien. Kun je een crematorium beginnen, joh. Ja, dat is eigenlijk een beetje de tweede taak, maar ik geloof net dat we met die handel beginnen, maar... Dus dit ding verwarmt het wetter en dat wordt door het hele bedrijf, door alle stallen en door die buizen. En, Ja, had er heel gelijk in. Werk je het hout in dan? En je zit van die grote mijnemmers. Ja. Dus ze nemen de houtsnippers mee onder die mjorretro, daar zit een ruimte. En zo vult het naar de vijzelta. En daar komt het op een baan en die draait het... Die vijzel die brengt het naar de kachelta, vol Ja. automatisch. En je weet, dus als je het nou wil lezen, ik denk dat je nou van een paar dagen opleidt. Maar ja, ik wil het weekend niks doen, dus ik denk dat toen straks maar een volsmiddenmast. Bovenbietse Emiel, Je boerbest, joh. wij van mij wel een beetje hullen. S'avonds genoeg, directeur, of was er nog meer op? Ja, ik denk dat het zou wel kennen. Dan maak maar wel een putje werk voor die op ziek, ik denk. Ja, nou, ik ben al lang aan het werk, dus... Ik denk dat we het samen moeten. Zullen we de wetterslang even pakken? Wat is de bedoeling dan? Het is de bedoeling dat we die, ik denk dat we die zonnepanelen maar even een keer maken. Dus de zonnepaneeltjes even misschien. Ik ben wel met houtsnippers bezig geweest, reparatie. Wie doe ik maar weinig met die hen? Als het goed gaat met de hen, heb ik weinig werk van. Ik wil net zeggen dat hen nou hier automatisch gaat. We willen jou met een goede partij beschikbaar met een alarmsysteem. Dus je moet er altijd wat is, ben we er. En dan is dus controle rondje. En dan kunnen we middies dit soort dingen uitvinden. Nou, daar gaat hij. Ja, hoeveel? Oh. Oh, wat nou is nou? Wat is dat? Goed keper rommelen, jong. Oh? Ja, dat moet doen. Ah, weer maar weg. Deze zonnepaneeltjes bevallen Wilco goed. Zo goed dat op de nieuwe stal die hier bouwen lid maar liefst 600 zonnepanelen komen. In combinatie met zijn 2 windmolen en de houtkachel zorgt dit ervoor dat zijn bedrijf straks haast helemaal energie-neutraal is. Wilco, wat betaalt u nou voor 1 piekje? Een liet spiekje, die kost die we er nou in zetten, had hij bij 34 cent. Wat vangst u voor een piekje als er door gaat? 1 euro centje per kilo. Hoeveel weegt het piekje als er door gaat? 23, 2400 gram. Dus dan 140.000 keer 2,5 kilo. En een hele product. een product wordt. Dat zijn product kilo's. Dat klopt inderdaad. En ja, hier gebeurt wel wat. Het is een beetje een miljoenprojectje. wat hier Ja. gebeurt. Ja, dat klopt. Op je basis. Ja, nou ja, zo komt Jan Splinter door de winter dan. Ja, klopt. Je kan dus een beetje ermee redden. Nou, dat is toch mooi, hè? Dacht ik. Ja. Dat gaat een beetje vast. Hartstikke bedankt voor de gastvrijheid. En moet ik even van je weten, vind je me een beetje geschikt piekenboer? Ik denk dat je wel los vertrouwd bent. Ja, ik ben al een beetje een ruwe diamant. zeg. Dat dacht ik. Dat zou wel een beetje kaart worden, maar daar begin ik net mee aan. Maar ik vind die wel topper. Sjoerd na je week weer, want dan word ik zuiver raar van je rappels. Nou weer de kerstval. Oh, en ook ging ik die kant op. Ja, en dan zit het al. Ik wel een pan bier of zo. Ja, je wil je gratis dronken. Ja, voor een paar minuten, dan is het Ja. over. Dat is jammer.